Henk houdt hier al een hele tijd de salamanders in de gaten, want daar ging het niet goed mee. Ze waren bijna verdwenen door die woekerende dennenbomen. Die zorgden ervoor dat de vennen droog vielen. Maar nu gaat het weer beter met de salamanders en vangt hij af en toe zelfs weer een vinpootsalamander. Dus dit is een salamanderval? Ja, daar kun je ook andere dieren mee vangen natuurlijk in het water. Ja, er zit er eentje in. Daar richt in de hoek. Ja. Nou, hier ben ik heel blij mee. Ja. Het is toch de soort waar we eigenlijk voor aan het zoeken zijn. En Als je heel goed kijkt, zie je daar achter bij zijn staart. Dan houdt zijn staart op en dan gaat hij heel lang in een sliertje door. In een draadje. Ja. En dat noemden ze vroeger draadstaartsalamander. Dat heet tegenwoordig vinpootsalamander. Ik weet niet of je het goed kunt zien, maar je ziet bij de poten aan de achterkant... zie je ook heel duidelijk vinnen tussen zitten. Oh, een vinpoot. Dit is een vinpootsalamander. Dit is een vinpootsalamander. Nou ja. Waar we juist naar op zoek waren. We hebben er maar eentje. Nou ja. En het is ook nog een mannetje. Maar bijzonder dat we dan juist mannetje vinpootsalamander... Ja, bijzonder. Die mannetjes gaan het eerst het water in. Wachten tot de dames komen. Planten zich voort. Blijven dan nog wat langer. Die dames gaan er dan weer uit. En hopen dan nog dat er nog meerdere vrouwtjes komen waar ze mee kunnen paren. Wat is het? Kikker? Padden? Dril? Het is een eiklomp. Een eiklomp. En het mooie is, dit is een vrij compacte eiklomp. Hij heeft natuurlijk in het ijs gelegen. Maar dit is een eiklomp van de heikikker. Dus dit is de heikikker. Dus dit is die kikker die zo heel mooi blauw wordt. Heel mooi blauw wordt in een hele korte periode overigens. Want het mannetje wordt blauw tijdens de voortplanting. Het is eigenlijk alleen maar, het is vaak maar echt dat superblauw is vaak maar een dag. En zijn maar het ligt ook een beetje aan het seizoen. Zijn maar een hele korte periode echt blauw. Daar heb ik nu overigens wel hoop op dat na deze winterperiode, of na deze kou, dat dadelijk de temperatuur oploopt en dat dan die heikikkers massaal gaan afzetten. Dit is de betere vangst. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stuks. Nou, heel mooi. En andere soorten zie je wel. Ja, het is maar even goed dat we nog even Zullen we doorzochten. eens kijken? Dat was die grote dikke. Ja. Dit is het vrouwtje van de Alpenwatersalamander. Die heeft geen kam, het mannetje heeft dat wel. Maar hij heeft wel een fantastisch mooie onderkant. Draagt ze eitjes? Of hoe? Ja, ze is, ik zal zeggen, hoogzwanger. Dus ze is klaar voor te paren en de eieren af te zetten. Zo komen ze dus uit de winterslaap. Dan zou je zeggen, ze hebben het laatste maanden ingeteerd. Ja. Maar ze zien er toch heel doorvoed uit. Dus dit worden een heleboel kleine Alpenwater. Ja. En wat hebben we nog meer? Dit is eigenlijk ook een hele algemene soort. Hier zit die kam ook overheen. Die is iets gerafeld. Ja. Maar deze is veel mooier nog gekleurd als die vinpoot die we straks hadden. En dit is een? Dit is een kleine watersalamander. Ook een vrij algemene soort. Zit ook vaak in tuinen. En kijk eens hoe mooi die aan de onderzijde is. Prachtig gekleurd. Oh ja. Mooie oranje met allemaal vlekken. Ja. En die heeft ook allerlei vlekken onder zijn keel. En dat heeft bijvoorbeeld die vinpoot heeft dat niet. Heeft ook niet dat staartje. Dat draadje aan zijn staart. Nee. En je ziet ook die vinnetjes tussen de poten die ontbreken. Ja. Oké, en wat hebben we nog meer? Dit is ook een kleine watersalamander. Ook hele mooie staart. Heel mooi, ja. Ja, grote staart. En met deze gaat het goed? Deze gaat eigenlijk allemaal wel goed. Ook vooral door bijvoorbeeld het vele venherstel gaat het met de salamanders over het algemeen goed. Typisch voor de Maasduinen? Die vinpootsalamander die we straks hadden is echt een typische soort voor de Maasduinen, maar voor alle heide- en ventsystemen in Nederland. Ja. We gaan ze weer lekker water geven.